beste kijkers van Omroep ZVL. Het is vandaag vrijdag, de vrijdag voor carnavalsweekend. En vanavond is het traditioneel de sleuteloverdracht in het gemeentehuis hier in Hulst. Alle prinsen krijgen dan de sleutel van hun dorp, of hun dorp mee. En we gaan gewoon even kijken hoe dat zich voltrekt. Het is nu vrijdag en we zijn de avond vooravond van carnaval. En jij gaat zo meteen de sleutels weggeven van de stad Hulst. Ben je daar niet een beetje bang voor? Nee, ik was daar in het begin wel een beetje bang voor. Want ja, wat doe je dan en wat gebeurt er dan in je stad en in je dorpen? Maar deze prinsen en prinsessen die houden minstens evenveel van Hulst als ik. Dat komt helemaal goed. En in die periode, wat ga je zelf doen? Ga je nog carnaval vieren? Ja, zeker. Ik probeer bij alle kernen wel even langs te gaan. Zoveel mogelijk optochten te bekijken. Dat lukt niet allemaal, want er zijn ook een paar gelijktijdig. Maar prinsenrecepties, optochten. Ik kom overal. Voelt het een beetje als een soort carnavalsvakantie? Nee, vakantie is het zeker niet. Want uiteindelijk blijf ik eindverantwoordelijk. Maar ik heb het tot nu toe nog nooit nodig gehad. Dus het is wel genieten en gewoon een heerlijk weekend om lekker met elkaar carnaval te vieren. Ga er een mooi feestje van maken. Zeker, geniet ervan. Oké, gaan we doen. Dankjewel. Ja, ik sta hier bij iemand die Iemand! heel veel van dat soort blikwerk heeft. Allemaal Dat is niet te doen, hè? medailles. Dat is niet te doen, Met hè? wie heb ik het genoegen? En met Hina Bohart. Eerder van de Gilobis. Ja, de andere helft. De andere Ja, helft maar, zit in Portugal, hè? Die zit in Portugal, die is daar op tak aan het spelen. Hè. Maar ja, wij zitten hier op Klooster. En je zit in mijn Hulst, hè. Sorry, neem me niet kwalijk. Maar hij komt van Klooster, hè? Ik kom van Klooster, dat klopt wel. Maar hij is zo opgetuigd. Is dat een speciaal tenue? Of waar moet... Ja, dat is mijn dingen, hè. Ik ben ondertussen al 11 jaar prins, 22 jaar keizer, noem het maar op. En allemaal die medailles. En ik neem die aan mee. Maar ga jij Badollis? Medailles, ja. Medailles, ja. Schappelieden. Ah, maar ik zie die andere pest, ja, allemaal van die pluimen. Dat doet hij niet mee. Pluimen, ik niet meer, hè. Ik zei, nee. Ik zit bij het regiment hardofficieren van het Rijk der Glorianen. Ah, En dan hebben we geen pluimen. Ik zou zeggen, geniet ervan. Dat komt helemaal En goed. past op al Madollis. Ik krijg nog een pintje en ga ik er nog eens opdrinken. Succes. Dag. Maar laten we overgaan naar het officiële deel. We gaan sleutels aan jullie uitreiken. En zoals ieder jaar ook een klein aandenken. En dit jaar ook dat aandenken, die ballon hè. De kriekenputters, Prins Riek. En een presentje natuurlijk. Het aandenken voor die sleutel. Heel goed. Dank u. Prins Lu. Jodokus. Dankjewel. Alsjeblieft. En een cadeautje. Oh, voor de laatste keer, Richard. Dankjewel. Ja, ho even.
Pas erop, hè? Deze staan Ik top. heb ze aan, hè? Ze staan Ze passen top. perfect. Ja, loopt ze lekker. Ja. Ze lopen best lekker. Hey, zie je? Hey, dankjewel hè. Hier, deze ook nog. Raoul, die krijgt een jaar geen sleutel. Ach, dag. Niet te maken. Vooruit. Dankjewel hè. De ossenkoppen. Amalia. Kijk, alsjeblieft. De prins van de Lamshoorn. Oh, hij had ook gouden. Ik had ook gehouden. Dankjewel. Kijk eens aan, dankjewel. Prins Bartholomeus. Ja, zeker. Dankjewel. Ik heb hier voor mij prins, prinses. Prinses Molden Eerste, inderdaad. Olden heeft een Molden Eerste, ja. kouter. Ja, van de Kouter. Maar je komt zo'n beetje lekker, soms zit je in de catering. Nou, dat past helemaal in ons thema. Dus ik dacht, we gaan bij ons bij de slagerij opnieuw namen. Een schaaltje met Mollandse productjes halen, Mollandse glorie. En Philippe en Eve hebben dat voor ons voorzien. Dat is leuk. En maar vrouw, hoe lang ben je al prinses? Dat is een hele goede vraag. Ik was er net over aan het denken. Ik denk van 22, dus dit is mijn 4e jaar. 4 jaar. 4e jaar, ja. We gaan nog wel lekker door, hè? Ik tik de 11 al aan. Ja, ja. Super, veel plezier en veel succes, hè? Dankjewel, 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 dankjewel. Ja, heel leuk vanavond, hè. De sleuteluitreiking. Alle carnavalsgroepen zijn hier vanavond. Althans, de raden van 11 met de prinsen. En de helft heeft al een praatje gehouden. Allemaal met ludieke opmerkingen. En het is gewoon een geweldige avond. Ja. Heb je nog verplichtingen dit weekend? Of, Verplichtingen op zich niet. Maar ja, we gaan morgen naar de Grauw, naar de Djerken. Zondag Lamswaard en Hulst. Maandag Hulst. En dan dinsdag Kloosterzande. En woensdag gewoon lekker uitslapen. Ja, gewoon werken. Ja. Ga gewoon deuren. Ja. Gewoon deur. Ja. Ik zou zeggen, geniet ervan. Ja, dankjewel. En jullie ook. Ja. Dankjewel. Ja.